kunt geen minte het erf opgelopen. Berthe, zoei ik alstublieft over die landmeug gelopen, dan kan ik misschien net nog de bus van 10:30 holen. Zeg, tuurlijk G. Ik zeg, geen probleem. Ik zeg, loop maar aan. En als ze stieren me in de gaten krijgt, dan hoort er de bus van 10 ook nog wel. Ja, nee, G. Echt ongelooflijk. Het is toch niet voor te stellen, hè? Dit van duizenden zeutjes, dit de snelste was.